Ja, het is eigenlijk Joetsa erop of eronder. Wat best mooi in de kleren. Ja, met voor de foto, hè? Foto? We komen op de voorkant van de glossy, van de derk. Maar ze hoeft maar 1 keer naar me toe te komen hard en dan staat het erop. 1 keer? Ja, 1 keer maar ja, dan staat het erop, ja. U heeft het vaker gedaan? Ja, natuurlijk. Doe niks anders. Alleen paarden? Alleen paarden. Door heel Nederland. Alle banen zit ik. Maar het gaat Joet net alleen nog om de foto. De training is wichtiger als altijd. Ja, het is eigenlijk Joetsa erop of eronder. Want hij jouwt een beetje aan van nou, ik vind het eigenlijk een beetje te bot wat ik nou aan het doen ben. Dus als je het Joet gewoon goed doet, dan maak je in de kwalificatie. En als je echt zegt van nou, nu even niet. Nou, dan moet hij even aan de kant voor de winter. Moet hij zich even terug ontwikkelen nog. Ik ben heel benieuwd. Ik. Ellis? Ik denk het wel. Ja. Leuke oortjes naar voren ook. Kijk, wacht even. Kijk, hier zie je suikje beter en dan doen we hem zo. Ja, dat is een mooie. Hè? Oortjes, mooi geel, anders. Ja, dat is mooi, ja. Tevreden? Jongens. Prima, ik ben klaar. Knap, in 1 keer. Ja, in 1 keer. Foto is in. Nou, Jen, hoe het er hem houdt. Ja. Want waar gaat het om? Ja, hij wil eigenlijk net zo goed terug rennen. Oh, hij. Oh, die kant op. Hij wil eigenlijk net zo goed terug rennen hier in de bocht. Nou, dat is wel vervelend natuurlijk. Want ja, we koersen toch op een rondje. Dus ik doe hem eerst even rechtsom. En daarna doe ik hem even linksom. En als je dan hier gewoon goed door die bocht kiert, dan ben we een heel eind. En? Ja, dat komt op zich wel goed. Alleen dacht ja, nou Ronnie der ik al een beetje de bocht uit. Hij denkt gewoon, ja, dat is het kwaste paardenhuis. En eigenlijk heb ik er net zo volle nog aan, zei hij. Is dat het dat hij denkt, daar is het uitgang, ik wil je waai? Ja, dat is gewoon het kwaste paardenhuis. Het is gewoon zijn manier om aan te gaan, het is eigenlijk een beetje te bot voor me. Maar we zijn het zien, andere kant op. Hij gaat de bocht geforceerd, beethouden wil terug en hij is eruit. En dan springt er nog voort, dan skaart er nog niet boeten. Dus dat is het teken van jongens, ik wil het langer. Je moet er nou even ophouden. Ja, tenminste, dat is de meeste taal vanzelf. Dus, ik denk dat we eerst onze kwalificatieverhaal nog maar even verder laten moeten. En hij moet zich nog even verder ontwikkelen. En dan, want ja, snelheid en techniek heeft hij verder genoeg. Dus er is verder niks ergs aan de hand. Maar hij heeft nog even wat meer tijd nodig. Het is net een kwestie van pinnen of een kwestie van techniek, maar een kwestie van, ja, mentaal. Gewoon nog te jong, te grien. er nog net aan touw wijzen. Er net een touw wijzen, precies. Ik denk dat het wel verstandig is om hem te castreren. Zie ik nou iets raars? Ja, wist al wat dat is? Ja, dat weet ik wat dat is. Ja, ik denk dat het wel verstandig is dat dat met hem gebeurt. Want hij wordt wel een hele, ja, nou stiet hij erbij, wat een oepke, maar het wordt een hele meneer. Nou, dan moeten we daar als eigenaars maar eens even hoe stinnen. Ja, je moet het er maar eens even in de groep gooien, want ik ben bang dat dat wel het beste is.